Wat ben je aan het doen? Ik ben de bastel even aan het voorzetten. Het van de morgen de dikste bulten die er juist nog in waaid binnen, had hij even aan de kant geschoten. En nu poetsen we de baan even mooi op dat de rieders even een offelijk baantje rieden kennen. Nou heb ik begrepen, je hebt wel wat nieuws mooi maken met de schouwer. Ja, ik ben er aan het begin van het winterseizoen ben ik er al heen gegaan met het hele spul. We kennen wel even een basje het hele wieden, maar het weer krijg ik niet helemaal vertrouwd. Nee, er lijkt nog maar een centimeter of 5 in dus. Maar hoe gaat dat? Je wien lekker even onderin, die baan mooi aan het skiën maatje en kraken en voortwien je? Ja, dat is in het tweede helft weer gebeurd. Waar je het nou wel om, want hij is al trot easy in, heb ik begrepen. Ja, jawel ja, er lijkt genoeg in. Dat valt me wat aan. Nou man, ben je er klaar voor? Dan gaan we even de baan vaaien. Prima. Kom maar. Je kan geen poeien maken misschien. Jawel ja, valt best mee. Het is leuk als je wat schenken kennen. Hè? Hier en waar ben je samen uittelt. Hoe smaakt het? Ja, best. Lekker warm? Heerlijk. Kies je de handen direct mooi even nog op warm, hè? Ja.